Goedenavond, Nederland! Oh, welkom op het treffen van zaterdag, geen idee. Dat zit weer bestaan in de tijd. En hier zit ons gasten en je zit van harte welkom. Het is te gek dat je er zit. We hebben, zoals gezien, voor ons nog 5 kapellen. En dat is echt bijna een unicum in deze tijd om nog een kapellentreffen te kunnen organiseren. En dankzij u wordt het een spectaculaire avond. Dat is goed. Ik ben Mike. Weer ga ik door de avond heen leiden. Er gaan een aantal dingen gebeuren vandaag. Er gaat muziek gemaakt worden. Er gaat onzin uitgehaald worden. Er is een loterie. Er is een spel die gespeeld moet worden. En dat spel, daar gaan we mee beginnen. Hoi, je hebt een spelletje bedacht en leg dat eens uit aan de mensen. Ja, we gaan voor alle Heulanders, waaronder ik, overschakelen naar Nederland. Jullie worden straks op 3 vlakken worden jullie beoordeeld. 1. Hoe goed maak je muziek? 2. Het spel. En 3. Ja, hoe mooi ben je aangekleed? Dat moet ik wel heel eerlijk zeggen. Het komt al perfect uit. Maar om even duidelijk te maken hoe het spel gaat, gaan wij dat even demonstreren. En wat straks gaat gebeuren na ieder optreden, daar kunnen jullie alvast over nadenken, hebben wij 1 man nodig en 1 vrouw. Nou hebben wij het geluk dat wij 2 jubilarissen hebben, die wat dat heel goed kunnen demonstreren. Dat zijn Peter en Sandra, 3 keer 11 jaar bij Zaterdag. En heel even veel te laat, Goes. Dit gaat nog zeker een minuut of 10 duren, dus er hebt nog even tijd. Als je nog gaat, eindig nog gaat, het komt goed. Wat gaat er gebeuren? Waar is Sandra? Waar is Sandra? Sandra van de kus. Ze houdt ik Sam van de kussens naar voren dan. Proost. Ja, dat komt ze, dat komt ze. Ja, daar komt ze. Luister, hier op Lindheuvel doen we niet aan discriminatie, vrouwen en mannen, dus we laten de keuze aan de 2 mensen die hier staan. 1 persoon die gaat dadelijk hier zo'n halve liter hadden. De snelste tijd die gaat straks staan. Die tweede persoon die moet meer gaan werken op souplesse. Nou, wat gaat er gebeuren? Peter, pak jij die halve liter dadelijk? Nee, dan blijf jij maar eens hier staan. Blijf maar eens hier staan. Mike, geef even de microfoon in. Hoi, gaat in de tussentijd even een wuusje pakken. En dat wuusje, dat wordt dadelijk vastgebonden aan de tuiken. De tuiken, dat zit vast aan een riem. En de riem die gaat om het middel van het meisje. Dat is gewoon een werkinstructie die nog. Als je dadelijk zijn wuusje aan de tuiken van Sandra heeft gemaakt. Wat we nu even gaan doen. Dat is de bedoeling, Sandra, als dat wuusje eraan zit, dat ze daarmee gaan slingeren vanuit die heupjes. En de bedoeling is dat ze diezelfde een partietje zwaffels, maar het wuusje moet op. Dus we gaan het, en het gaat allemaal op tijd. Degene die het snelste is, de wint. Hoi, dan liggen we tussen even met zien om in de kruiken in de tuiken van de wuusje van Sandra. En dan gaan we dus timen. We gaan beginnen met Peter. Stop. Kijk wat er gebeurt. Als dat glas optelt, dan kijk met naar Peter. Als hem optelt, dan ga je de timer lopen. Zodra hij leeg is, dan doe je veel op de knop. Als toen we zelfs terugzetten, nog veel makkelijker. Dan zien we de tijd. De snelste tijd wint het punt. Over de ganse avond. Dames en heren, alle tijden en dergelijke worden genoteerd door onze eigen zaterdag-advocaat. Dan weten we ook dat het allemaal eerlijk is. Jeffrey, kom je even erbij? Ja, zoals advocaat-notaris. Advocaat-notaris. Verklappen, alles wat we doen is altijd volledig eerlijk. Hier wordt nooit gefoeteld, de winnaar is nog niet bekend. En Tim, ga niet in discussie met hem, want er komen een lading artikelen naar je hoofd geslingerd. Doe maar niet. Oké, Peter, zullen we meteen beginnen? We tellen af. 5, 4, 3, 2, 1. Hop, handje voor de sfeer. Voor de sfeer, handje voor de sfeer.
Hartje Bollensfeer, Bollensfeer, Hartje Bollensfeer. Kom weer nog, Pieter, er zit nog 18 seconden. 19, wat een watjesdienst. Even serieus, waarom zijn jullie grappen? Dit is een actie. 20 seconden en 900ste. Maar als we het dan toch over talent hebben. We gaan kijken. We tellen af voor 5, 4, 3, 2, 1. Yes. Leuk. 14,2. Dat is in totaal 34,3 en nog 1 seconde. Voor de top 10 van geen idee. Bobby, ik kreeg de tip van Peter. Je moet de halve liter iets eerder laten tappen. Want anders krijg je een brain freeze. Ja, dat zeg halve liter. Rijke, we gaan het podium vrijmaken.